Wat heeft Jikke voor een jeugd gehad dan hier? Oh, fantastisch. Bomen klimmen en zo? Ja, ja, fantastisch. Ieder kind zou eigenlijk zo op moeten groeien, hoor, vind ik. En dan hier met de kinderen van de verliezers. Hè, daar zijn jullie ook wel eens geweest, Ja. met die doodskisten. Ja. Louis van Verliezen, daar is ze helemaal mee opgegroeid. Die is wel iets ouder, maar ja, dat was een beetje een slopersfamilie, maar prima mensen. Ja, en zij heet Vermeulen, hè? Ja, Evelien. Ja. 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 Ja, hey, dat weet je nog goed. Ja, nou ja. Heeft wel indruk gemaakt, denk ik, Evelien. Ja, maar ook omdat ze zei van, we hebben nu een partij doodskisten hebben we opgekocht. Ja. Ik zeg, wat blief. En toen hebben we nog een foto gemaakt, inderdaad. Want we konden niet bij... Wat stond er op die foto? Ik weet niet wat erop stond, maar er stond er ene in de kist. Ja, dat was ik. Dat was ik. Ja. Oh, was jij dat? Ja. Kregen we zelfs nog reacties op. Oh, Dat mensen vonden dat ongehoord. Och nee, Ja, toch, dat was nou spotten toch. met de dood. En de dood is serieus, moet je serieus nemen. En, Ja. Jawel. Maar we gaan allemaal een keer dood, toch? Ja, Ja. de meesten gaan niet eens meer in een kist, hè? Nee, wikkelen bedoel je? Ja, of, nou ja, je gaat wel in een kist, maar je gaat niet meer in een kist onder de grond. Nee. Wat zou jij willen? Cremeren. Oké. Ja. Maar dan wel eerst in een kist? Ja, wel in een kist. Ja? Niet in van die doeken. Oké. Dat is toch een beetje maf, hè? Je gaat in een kist en die kist die wordt dan meteen in de hands gestoken. Ja. Die kisten Ik heb kosten dat- een vermogen. mijn dochter en ik hebben dat gezien. Toen mijn man, die is dan ook gecremeerd, Willem. En toen zijn we mee geweest naar die oven. Ik denk, nou ja, we wilden dat ook wel zien eigenlijk. En dat is toch heel indrukwekkend, Dat hoor. mag. Ja, dat mag. Oké. Ja. Nou, mijn vriendin, die heeft wel zo'n uitvaartgedoe. En die had dat hier ook allemaal een beetje geregeld. En die zei, dat moet je ook doen. Omdat ik hem dan helemaal verzorgd had en alles tot laatst. Toen zei ze, dan moet je dat stapje ook nog even doen. Dus dat hebben Jikke, mijn dochter en ik, hebben dat toen gedaan. En dat is heel indrukwekkend, vond ik. Ja. Dus je hebt hem tot het laatst weg zien gaan, laat ik zo maar zeggen. Ja, Dat is Lies Oosterveld, die heeft zo'n begrafenisgedoe in Venlo. Oké. En dat is een vriendin van jou? Ja. Heb je die leren kennen via Auxiliatrix of zo? Ja, een beetje wel. Ja, Het maar uitgaansleven, hè, in Venlo. Toen ook. Oh, dus niet het uitvaartleven, maar het Nee, het uitgaansleven? uitgaansleven. Ja, dat kan ook, hè. ja. Lijkt me ook een apart beroep. Ja, is het ook. Niks voor mij. Maar wat uitzonderlijk, Fanny, ze zeggen wel eens, hè, jij zult tot stof wederkeren. Ja. Maar zover ben je dus echt met je man gegaan. Ja. En uiteindelijk hebben we hem op zijn verjaardag uitgestrooid vanaf de pont. Oh. Na 10 uur, hè. Want hij was gek op het water. Op de Maas was hij echt helemaal gek op. En dan daar uitgestrooid, zo. Hup. En mijn dochter zei nog, dat vergeet ik nooit, kwam er ook net een schip aan. Van, oh god, nou botst hij tegen dat schip op, zei ze nog. Want je kon het helemaal zo zien. Dat was mooi, hoor. Dat was het laatste wat je van hem zag. Ja. En je hebt niet overwogen om de as te bewaren? Nee. Heeft hij daar zelf nog een beetje regie in gehad? Dat hij zei van Nee. Fanny, ik wil vanaf het pontje wil ik... Nee. Maar wij hebben dat wel, ik heb dat wel tegen hem gezegd. En dat vond hij prima. Hij vond alles prima. Oh, was een makkelijke. Ja, was een makkelijke. Hoe heette die? Willem. Oh ja, zei je Willem, net, ja. ja. Wimpy Willem. Ja. En je hebt hij is tot aan het laatst thuis gebleven? Ja. Jij hebt hem verzorgd? Ja. Wat had hij? Hij had een polyneuropathie, zo heet dat. En dan op laatst, dat ging bij hem zo hard en was zo ernstig, zou hij in een rolstoel terechtkomen. Nou, als iemand daar niet geschikt voor was, was hij het wel. En toen uiteindelijk kreeg hij ook nog longkanker. En toen zei hij van, hij was natuurlijk een forse roker en blower ook uiteindelijk. En toen zei hij van, tegen die longarts ook nog van, nou dan ben ik gewoon blij mee dat ik longkanker heb. En dan kom ik tenminste niet in de rolstoel terecht. Ja.
Zo was hij dan Zo ook wel was weer. hij. En hij wilde ook geen enkele behandeling, hij wilde dus ook helemaal niks. En hij had het eigenlijk vrij snel geaccepteerd, moet ik zeggen. Dus dat was op zich wel, past ook precies bij hem hoor. Hij is op een gegeven moment ook in bed gaan liggen, toen kon hij ook eigenlijk niet meer lopen. Ja, wat moet je dan nog, weet je wel. Ik moest hem half sjouwen en noem maar op wat. En toen zei hij ook van, ik sta morgen niet meer op, ik eet niet meer en ik drink niet meer. En dat heeft hij gedaan. Dus hij is echt verstorven. En dat heeft 6 dagen geduurd. Wel de huisarts is gekomen hoor, dat wel. Maar ja, het was heel indrukwekkend. Maar precies, ja, hoe moet je dat zeggen? Het paste bij hem. Snap je? Maar Of dan snap is je dat niet? Jawel. Je moet het even op me laten inwerken. Ja, ja. Maar dan is het ook goed zo. Want ik speelde Ja. net met de vraag. Zeker goed zo. Wat vond jij daarvan? Dat hij Nou. zich zo... Want ik kan me voorstellen dat jij zoiets hebt van... Nee, maar ik wil jou nog wel even wat langer bij me hebben. Ja, zeker. Maar dan had ik hem misschien nog kunnen hebben met allerlei behandelingen, chemo, ziek, in de rolstoel uiteindelijk, omdat hij al nauwelijks nog kon lopen op het laatst. Nee, dat had ik niet gewild, maar hij helemaal niet. Dan had je ook geen Willem meer gehad zoals Willem was. Nee. En dat wilde hij zelf helemaal niet. Ik weet nog dat die longarts zei van, nou, mensen mogen, je zou een voorbeeld kunnen zijn van dat mensen gaan vaak door het gaatje met alles. Met chemo en weet ik veel wat allemaal. Wij moeten het aanbieden, zei ze, maar soms, zij stond er ook helemaal achter, dat Willem niks meer wilde. Toch? En hoe is het dan zonder hem? Als je zo lang bij elkaar bent. Dat valt op zich ook nog wel mee. En weet je waarom? Ik zeg altijd, hij heeft het zo op een mooie manier geaccepteerd eigenlijk. En hij wilde niet het huis uit. Nou, dat is mij allemaal gelukt uiteindelijk. En dus daar ik kijk heel goed op terug. Snap je? Dat is ook wat waard hoor. Ja, maar ook jouw dagelijks leven. Nou, zonder hem. ik ben een mens wat graag alleen is. Dus tuurlijk mis ik hem, dat is logisch. Ik had hem liever hier nog gehad. Maar ik kan heel goed alleen zijn. Dat scheelt. Ik ben een lezer, fietser. Ik klungel hier wat aan. Ik heb hulp van wie ik maar wil. Die kan... Nou ja, nee, dat gaat heel goed. Ik mis hem wel. Snap je? Tuurlijk. Maar het is goed zo, toch? Ja, ik begrijp het volledig. Ja. Er is geen spel tussen te krijgen. Nee. Konden meer En mensen dat maar. ja, nou, dat zei die longarts ook. Konden meer mensen dat maar. En daarom kijk ik daar heel goed op terug. Zoals hij dat zelf de regie in handen had eigenlijk. En ja, we hebben ook nog wel vaak heel veel gelachen. Toch, toen hij ziek was tuurlijk, al, omdat ja? hij viel steeds. En ik ging natuurlijk met Wimpy wandelen. En dan zei ik, wel zitten blijven, weet je wel, in de keuken. En dan kwam ik terug en dan leidde hij weer in de gang, weet je. Dan kon hij niet meer opkomen, zo'n dingen allemaal. Dus dat zijn wel... Maar dat was om te lachen? Nou ja, daar moesten we wel om lachen. Wat moet je anders dan doen? Ik raapte hem dan weer op. En dan moesten we altijd lachen, dat vergeet ik eigenlijk nooit. Ja, ik heb hem verschillende keren toch wel op moeten rapen. Ik snap ook wel, dan wil hij toch nog lopen. En dan, ja, dat ging alleen niet, eigenlijk. Nu kom je zelf op een bepaalde leeftijd. Laten we het de herfst van je leven noemen. Ja, zoiets. Zou je dan niet, omdat je net zei van ja, het staat nog een beetje in de sterren geschreven wanneer Jikke deze kant op wil komen. Ja. Maar zou je het niet heel erg leuk vinden als ze nu hiernaast kwam wonen? Of heb je zoiets van, ik vind het wel lekker zo in mijn uppie? Nee, ik vind het prima zo, ja. Nee, stel, ik krijg ook wat of weet ik veel wat. Je kunt ook nog alles verkopen, hè? Toch? Of niet? Maar zou je hier weg willen? Nee, eigenlijk niet. Vlak na het overlijden van mijn man wel. Toen dacht ik wel, ik ga terug waar ik vandaan kom. Maar nee, toch niet. Nee, maar dat is even zo'n, ja, dat overvalt je dan allemaal even. Waar kom jij vandaan? Ik kom uit Deventer. Mooi hè? Ja, prachtig.
Schitterende Ja, stad. eigenlijk dorpje erbij hoor, Olst. Maar ja, in Deventer de opleiding en alles gedaan natuurlijk. Maar als je daar al zo lang weg bent, wat is daar nog voor jou? Ja, mijn familie woont Top, daar, top, ja? mijn broers, vriendinnen, hele oude vriendinnen van vroeger en allemaal dat. Waar ik nog steeds contact mee heb. Dus ik denk, ik ga terug daar naartoe. Maar nee, ik ben toch gewoon hier gebleven. Daar ben ik ook wel blij om. En die dingetjes die, die zo typisch Willem Ja. zijn en waren, Ja, dat is allemaal typisch Willem. die koester je ook? Ja, zeker. Ja, dat moet blijven. Ja, zeker.